De wind duurt nog een aantal buikens actief, vooral van de morgen. En ik kon het begin van de middag en het zoe hutter beginnen te waaien. Wel, joen en vannacht. Ja, eerst nog droege perioden, al wel een krachtig onthudde wind uit het westen en het zuidwesten waai en dan vannacht. Allereerst een aantal buien of buikers in het kustwaardgebied, misschien maar tonger, maar dat hield ik vooral van letter vannacht. Er zitten eerst nog droege perioden bij, maar opklarings. En de wind, nee, de temperatuur eerst zat tussen de 14 en de 16 graden. En dan de wind. Ja, die zal matig rond vrij krachtig of krachtig wijzen. In het kust- en maatgebied zelfs zuid krijgt zuid zoon, uit west tot zuidwest. Dus een duidelijke waarschuwing voor de wettersporters. En dan zetten we op naar morgen. Is het ik nog net helemaal droeg. Het blijft wat wisselvallig. De zinnen komt er wel bij, maar we hadden nog altijd nog een paar buien. Misschien eerst in het waardgebied nog maar kans op tonger. De meeste zinnen in de midden en een temperatuur zomaar bij de 19, 20 graden heen. Dat is het zo ongeveer. En nog altijd een sterke wind. Matig en krachtig uit west tot zuidwest. Dus blijft er een waarschuwingssteen van de wettersporter. En dan zetten we op naar de orendagen. Toonsje, 20 graden. Net helemaal droeg, maar wel zinnen. Vrijdag, meest bewolkt. Ruin of lichte ruin, 22 graden. En een hudde wind, dus alweer een waarschuwing alvast voor die wettersporter. En dan sneeuwen, zo'n 23 graden. Een warme, flink warme simmerdag. De zinnen erbij, maar die enkele bui blijft ik nog. We met de morgen, maar weer even in het waarschuwing.